Dit is Kanskracht, de podcast over sociaal werk en kinderopvang. Een idee van MIC en PIW Groep. Ik ben Ruud Kleinen en vandaag praat ik met... Robert Pijken, praktijkopleider bij MIC en PIW Groep binnen de kinderopvang. Annemarije Zeilenmaker, de directeur kinderopvang bij de MIC en PIW Groep. En Bertie Martens, directeur primair onderwijs bij de Stichting Kindante. Kijk aan, we hebben het over werkplek leren. Laten we het begrip even uitleggen, Annemarije. Ja, goede vraag. Werkplek leren. Nou, de ambitie is om te zorgen dat alle studenten voor pedagogisch werk en onderwijsassistent opgeleid worden in het werkveld. Ja. Op de werkplek. Dus niet meer in schoolbanken? Precies. Of zo min mogelijk? Zo min mogelijk, want het gebeurt in het werkveld en niet in de schoolbank. Is dat er in eerste instantie om die reden of is het om het beroep aantrekkelijker te maken? Dat vindt meer mensen die richting uit moeten. Bertie, geef eens eerlijk antwoord. Nou, ik was erover nadenken toen je de vraag stelde. Het is sowieso om het beroep aantrekkelijker te maken. Maar het is ook vooral erop gericht om dat leren op je werkplek ervoor zorgt dat je het vak ook helemaal van binnenuit leert kennen. En daardoor ook veel beter toegerust bent als je afgestudeerd bent om in dat werkveld meteen aan de slag te kunnen. Toch, Robert, klinkt in mijn oren ook weer niet helemaal nieuw. Het is niet dat dit nu een nieuwe uitvinding is om dat op deze manier aan te pakken. Nee, maar voor ons wel. Leg uit. Ik denk zeker voor de kinderopvang apart en het onderwijs en het mbo, de opleidingen, die nu naar elkaar toe zijn in het groeien, om die verbinding met elkaar te maken, om dat werkplek leren te realiseren. Ja. En we zijn ons ervan bewust, we zijn samengekomen en we gaan ervoor dat we met z'n allen de neuzen dezelfde richting opzetten, omdat we dat gezamenlijke doel hebben. Ja, want neem me even mee dan hoe het was, Annemarije. Hoe kwamen de mensen hier binnen? Gewoon uit schoolbanken geplukt en daar sta je dan? Nou, gelukkig zijn er verschillende richtingen waarop je de opleiding kan doen. Hè. Dus het was niet alleen maar de schoolbanken, maar wel veel meer schoolbanken. En de verandering die we willen maken is dat de schoolbanken zeg maar de werkplek opkomen. En daarbij ook de collega's van Vista die onze kant op komen. Waardoor we veel meer aan een gezamenlijke opdracht werken in plaats van iedereen vanuit zijn eigen koker. Ja. En ik denk het bijzondere in deze is dat we dat met heel Zuid-Limburg doen. Dus alle grote kinderopvangorganisaties, grote onderwijspartners en Vista. Dat we dat met z'n allen voor heel Zuid-Limburg op die manier handen en voeten geven. Ja, dat betekent dat er een soort gezamenlijkheid is in het constateren van dingen die er misschien nog niet zo goed gingen. Bertie, misten jullie dan daadwerkelijk competenties bij mensen die van opleidingen afkwamen? En die dit werk moesten gaan doen, dit mooie werk? Ja, missen is misschien een heel groot woord, maar dat er... dat vraag en aanbod dichter bij elkaar moesten komen. Hè. Dus wat studenten leren en wat de werkplek nodig heeft, daar zaten wel wat hiaten. Dus dat is ook wel een van de aanleidingen geweest om daar in ieder geval een verandering in aan te brengen. En wat mijn collega's hier ook al vertellen, wat het vooral ook zo heel erg bijzonder maakt, dat we niet meer zeggen, het zijn allemaal losse elementen, hè, de kinderopvang en het onderwijs en de opleiding, maar... je hebt elkaar gewoon nodig, dus we zorgen ook dat het niet alleen op de werkplek het vak geleerd wordt, maar dat je dat ook vooral gezamenlijk doet. Dus dat je ook kijkt van wat is er op die werkplek nu nodig en hoe kunnen we op de werkplek de aankomende nieuwe collega's veel beter begeleiden in wat zij nodig hebben om het vak goed te kunnen leren. En de opleidingsschool sluit daar heel goed bij aan om ook te kijken, niet alleen vanuit het theoretisch kader, wat moeten ze weten, theoretisch, maar hoe sluit dat ook aan bij de dagelijkse praktijk? Want ja, de dagelijkse praktijk is natuurlijk heel erg leidend hierin. Ja, nu hoor ik wel eens van mensen uit andere sectoren dat ze mensen die van school afkomen ook eerst een heleboel moeten afleren. Ze komen allemaal vol enthousiasme, goede bedoelingen, we willen er wat van maken, jong, onbevangen. Maar ja, het staat een beetje ver af van wat het daadwerkelijk is. En daar proberen jullie dus de inhaalslag te maken. Nou ja, je bent tijd eigenlijk. We proberen eigenlijk die brug zo kort mogelijk te maken tussen die opleiding die dan in eerste instantie misschien theoretisch gericht is en die koppeling te maken met die praktijk. En om die theorie, zeg maar, de kennis die ze moeten vergaren, om die dichter bij die praktijk te brengen. Want ze zijn overwegend, de gemiddelde mbo'ers, is toch een praktijkgerichte student die het makkelijkste leert en het beste of wil leren zoveel mogelijk in die praktijk, om daar dan die theorie in te verweven
in die praktijk door meer dat werkplek leren toe te passen. Nu hebben jullie net een hele rits organisaties genoemd in Zuid-Limburg die hier aan meewerken, die hier eigenlijk gaan samenwerken zelfs. Hoe ontstaat dat, Annemarije? Zijn dat dan de bestuurders die elkaar tegenkomen op een ander evenement of zo en dan wordt dat op een gegeven moment eruit gedistilleerd? Of hoe gaat dat? Nou, ik denk dat deze van verschillende kanten is gegaan. Bestuurlijk wordt er natuurlijk veel gepraat. En ziet men elkaar en heeft men ambities en ideeën. En ik denk dat deze van twee kanten is aangevlogen. En zowel bestuurlijk als ook vanaf de werkvloer. We hebben Julep al best een tijd draaien. En dat is ook een initiatief waarin we eigenlijk de studenten vanaf leerjaar 2 helemaal niet meer in de schoolbanken hebben. Dat wil zeggen nog wel in schoolbanken, maar in de basisschoolschoolbanken en niet meer in de mbo-schoolbanken. Ja. Dus daarin hebben we het onderwijs helemaal naar onszelf toegetrokken. En daarin trekken we ook met Vista samen op. En eigenlijk zijn die initiatieven langzaamaan richting elkaar gaan groeien met welke ambitie hebben wij in Zuid-Limburg. En wat gebeurt er in de praktijk? En hoe kunnen we zorgen dat we dat voor heel Zuid-Limburg mogelijk kunnen maken? Ja, want even voor mijn beeld. We zitten hier nu over te praten. Er staat een aantal zaken op papier en zo. Hoe ver zijn we dan op de tijdlijn? Hoe lang is dit eigenlijk al bezig? Misschien achter de schermen, hoor. Nou, achter de schermen en voor de schermen zijn we inmiddels 1,5 jaar bezig. Ja. En dus is nu het moment om dat hoge woord te verkondigen en om... Nee, want er gebeurt al een heleboel. Ja. Maar wel goed om nog eens heel goed stil te staan bij... Goh, wat doen we nou eigenlijk? En wat doen we nou eigenlijk met z'n allen? En met name dat met z'n allen die beweging maken, dat is toch wel een bijzondere. Dat zoveel organisaties allemaal de transitie mee gaan doen in veel meer op de werkplek gaan leren. Ja. En dat is niet één initiatief wat er is, hè, want dat was er. Maar nu zetten we een beweging in gang. Misschien moeten we het zo zeggen. Ja, zet een beweging in gang. Bertie, op de werkplek leren, dan ben je toch een soort van stagiaire constructie. Ik zeg het even heel ouderwets misschien. Of laten jullie ze al heel erg los? Hoe gaat dat? Ja, dat is wel heel mooi dat je dat zegt. Want als je het stagiaire blijft noemen, dan blijft er toch iets ouds aan hangen. Hè? Ja, terwijl... ik ben 45, dus dan krijg je dat vanzelf. Hè? Nou ja. Nou ja, helemaal prima. Maar wat ik ermee bedoel is, als we zeggen dat de student van vandaag toch wel een andere student is dan toen wij zeg maar studeerden, hè, dat kunnen we wel rustig stellen, dan moet je daarin als werkveld, hè, dus de kinderopvang, maar ook het onderwijs en de opleiding, dan moet je daarin mee evalueren, zeg maar, als het ware. Stage, het lijkt erop, omdat je natuurlijk op je werkplek je vak praktisch gaat leren. Wij hebben er binnen Julep het werkplek leren een stuk ontwikkeld, een stuk pilot zeg maar gedraaid. En er toen ook voor gekozen dat we het geen stagiaires zouden noemen, maar junior medewerkers. Ze zijn bijna de volledige werkweek op de werkplek. Het zijn ook collega's, als het ware. Hè. Zo gedragen ze zich. Maar zo kijken wij er ook naar. En zo nemen we ze ook mee in hun opleiding. Ook mee in het dagelijks handelen. Ook in, niet alleen om je vak te leren. Maar wat betekent dat nou ook wanneer je dadelijk een baan hebt. En dat je collega bent. Hè. Want dat is nog een extra dimensie die daarbij komt kijken. Daar moet je ook je weg in vinden. En daar moet je ook in ontwikkelen. Dat. Dus stagiaire, gedeeltelijk, hè, snap ik. Dan weet iedereen waar we het over hebben. En toch is het wel wezenlijk anders dan dat het is geweest. Ja, in de benadering van beide kanten zeg je. Ja. Toch zijn ze in opleiding. En een opleiding moet je, dat is nog steeds zo, succesvol afronden. Mm-hmm. Hoe gaat het met het toetsen dan? Want normaal zit je in een schoolbank, daar wordt theorie ingepompt. Nou, dan wordt die theorie getoetst, krijg je een cijfer, heel duidelijk. Het lijkt me nu wat lastiger. Of anders in ieder geval. Ja, dat is anders. Het is nu veel meer praktijkgericht. En die examens die ze ook al hadden, hè, in oude voorgaande constructies, die blijven er. Maar die worden wel, denk ik, ook de komende jaren in die ontwikkeling van het werkplek leren anders opgemaakt, anders geformuleerd, anders toegepast. Waarbij ook de studenten veel meer die zeggenschap krijgen over de planning en de uitvoering van die examens. Mm. Dat ze allemaal op het einde van de rit natuurlijk uit moeten komen op dat behalen van het diploma, waarmee ze kunnen aantonen van kijk eens, ik ben nu echt die beginnende beroepsbeoefenaar. Maar dat de weg daarnaartoe,
dat ook veel meer maatwerk gaat worden. In die zin van dat steeds meer verantwoordelijkheden ook bij een student wordt gelegd. Van hoe ga jij die weg doorlopen met alles wat je moet aantonen. Hè? In de zin van om aan te tonen dat de competenties beheerst worden. Ja, dus er wordt regelmatig geschakeld met, dan neem ik aan, de docenten en zo van Vista. Die dan op de werkplek iets kunnen komen bekijken of zo. Ja, dat gaat gelukkig steeds meer komen nu. Vista maakt daarin een hele grote ommezwaai. En die gaan veel meer naar de werkplek toekomen. Om daar met de begeleiders op de werkplek veel meer de dialoog te voeren en te kijken, wat gaat er goed, wat gaat er niet goed, waar zouden we in de les op terug moeten komen. Sluiten de lessen überhaupt nog aan bij wat wij in de praktijk zien gebeuren? Of moeten we ook in het onderwijs zelf veranderingen gaan doorvoeren? Dat betekent, wat ik zei, de beweging wordt ingezet. Dit is slechts het begin. Er is sprake van een duale opleiding ook, hè? Het is nog niet meteen dat je op één paard wedt, zal ik maar zeggen. Nee, dan hou je voor jezelf alle mogelijkheden open. Ja, en dat is dat je uiteindelijk met 2 diploma's afstudeert. En dan ben je zowel onderwijsassistent als pedagogisch professional. En dus moet je ook in beide werkvelden je bewegen een tijdje. Ja, dat is zo. Ja. Je moet inderdaad in beide werkvelden je praktijkervaring opdoen, je vak gaan leren. Ik denk dat het goed is om te vertellen dat scholen niet alleen maar scholen zijn en kinderopvang niet alleen maar kinderopvang, maar dat die veel meer een partnerschap met elkaar aangaan en dat we ons ontwikkelen richting kindcentra's. En dat het dus heel aantrekkelijk is voor een kindcentrum wanneer je medewerkers hebt die in de opvang kunnen werken en ook in het onderwijs als assistent kunnen werken. Ja. Dat is zowel voor de organisatie, dus voor het kindcentrum heel erg aantrekkelijk, maar ook voor de medewerker. Als je nu het voorbeeld pakt van een kinderopvangmedewerker die vaak heel gesegmenteerd zijn dag heeft, voorschool een aantal uur, dan even niks, misschien op sommige plekken tussen de middag en dan vooral na school. Die heeft dus heel veel gaten in zijn dag. Wanneer je het nou zou kunnen koppelen en je begint in de voorschoolse opvang, maar je kan daarna je vak verder uitoefenen als onderwijsassistent in de klas. En dan tot aan je einde werktijd. Of andersom, je begint in de klas en je werkt na school nog in de buitenschoolse opvang. Ja, dan heb je natuurlijk een veel aantrekkelijker werkschema dan dat het nu is het is geweest. wat compacter natuurlijk. Ja. Nu zijn hier allerlei organisaties mee bezig. Dat is dan voor hen ook nieuw. Dus je botst ook tegen dingen aan. Je leert er zelf ook een hele hoop van. Kan ik me zo maar voorstellen, Annemarije. Ja, ben je verrast door zaken al? Dus je denkt van had ik van tevoren toch niet zien aankomen. Nou ja en nee. Het enthousiasme van iedereen werkt heel aanstekelijk. Maar tegen die tijd dat het spannend wordt en dat het echt anders moet, dan merk je dat we toch met z'n allen wel over een paar heuveltjes heen moeten. Ja. Om te zorgen dat iedereen meegaat in de beweging. En dan, als dat praten is over, dan is dat heel ver weg. Maar op het moment dat je werkdag er anders uit gaat zien of je werkplek gaat er anders uitzien, ja, dan doet dat wel wat met mensen. En dan vraagt dat wat meer energie dan morgen gaan we het anders doen. Ja, je hebt natuurlijk te maken met mensen die hun werk al misschien decennia op een bepaalde manier doen. Ja, die moeten dan even om. Ja, en veranderen gaat niet over 1 nacht ijzer. Nee, zeker niet. Nee. Maar ik neem aan dat je moet uitleggen dat het voor henzelf ook een welkome aanvulling kan zijn. Ja, en dat doen we natuurlijk ook vol overgave. En er zijn mensen die lopen al mijlenver voorop en die hebben alles al georganiseerd en geregeld voordat we überhaupt een vraag hebben gesteld. En we merken ook dat er mensen zijn die het lastig vinden. Lastig dat ze het werkveld in moeten. Of die zich bekeken voelen omdat er in één keer docenten van Vista komen. Ja, en wat moeten die dan bij ons? Dus dat werkt 2 kanten, werkt dat op. Heb je dan op de werkvloer misschien iets als ambassadeurs? Mensen die switch maken en die aan hun collega's op een gelijk niveau, zal ik maar zeggen, vertellen wat de voordelen zijn? Ja, ik denk dat we vooral gaan inzetten op de werkbegeleiders. We noemen in ieder geval bij ons de kinderopvang, maar volgens mij hebben jullie ook in het onderwijs de stagebegeleiders, zoals die vroeger heten, werkbegeleiders. En dat is natuurlijk nu zeker heel passend als we het hebben over werkplek leren en junior medewerkers. Werkbegeleiders die
denk ik ook voor een olievlek moeten zorgen, hè, richting die collega's. En dat die collega's die misschien nooit getraind zijn als werkbegeleider, die niet goed weten hoe ze zo'n junior medewerker het beste kunnen begeleiden of wat goed werkt, die daarbij kunnen helpen en kunnen beïnvloeden om die groep collega's natuurlijk ook op dat niveau te brengen. Dat eigenlijk iedereen een ambassadeur wordt. Dat elke toekomstige nieuwe junior medewerker die op een werkplek komt, in zo'nzelfde bad komt, waarbij iedereen op die manier die kwaliteiten heeft om te begeleiden. Ja, afgemeten het aantal organisaties is dit een groot project. Kan je dan ook doelen stellen? Cijfermatig of nou ja... Ja, dat hebben we ook gedaan. We hebben met z'n allen een grote aanvraag gedaan om te zorgen dat er wat financiële ondersteuning komt bij het realiseren van het plan. En daarin hebben we onszelf ook een aantal doelen gesteld. En het is hard werk om te zorgen dat we die doelen met elkaar realiseren, want de ambitie ligt torenhoog. Ja, maar is het dan, we willen zoveel FTE op deze manier gaan invullen of we willen zoveel nieuwe studenten in deze richting hebben? Hoe moet ik dat zien? Nou, dat gaat vooral over de inhoud en over de verbinding naar elkaar toe. En dat met name we veel meer op de werkplek handen en voeten gaan geven. En niet per definitie in de schoolgebouwen. Bert, zie je ook bedreigingen voor het succes hiervan? Nee. Leg uit, waarom niet? Omdat ik de ervaring heb wat het de organisatie oplevert wanneer mensen op de werkplek leren, de studenten op de werkplek leren. En ik vooral kan zeggen, doordat ik nauw betrokken ben bij Julep, de studenten die bij Julep betrokken zijn, dat gewoon fantastische mensen zijn die heel goed en heel snel inzetbaar zijn in hun job. Die heel makkelijk anticiperen op dat wat er in het onderwijs, maar ook in de opvang gebeurt. Dat je ziet dat die een veel grotere persoonlijke ontwikkeling doormaken, doordat ze al heel snel vertrouwd gemaakt worden met het werkveld. Wat wordt er nou ook echt van me gevraagd? Het is geen ver van mijn bedshow. Dus ik kan alleen maar zeggen dat we daar gewoon alleen maar winpunten bij hebben gemaakt. Ik ben er heel enthousiast over. Ja, daar sluit ik me helemaal bij aan. Ik denk dat vooral de winst is dat je gedurende de hele opleiding met elkaar de dialoog voert met de junior medewerker, met de leerkracht en met de werkbegeleider over de ontwikkeling die iemand doormaakt. Dus als het goed is, wordt er veel meer gekeken naar de professionalisering van de individu, in plaats van we gaan massaal allemaal iedereen in een klas stoppen en dan stoppen we er wat in en dan komt er wat uit. Dus als het gaat over de professionalisering van de medewerker, denk ik dat een enorme stap voorwaarts gaat zijn. Ja, en ik denk ook het ontwikkelproces van die studenten, daar wordt er veel meer naar gekeken dan alleen maar dat aftekenen en dat afstrepen van weer een examen of weer een toets. Tuurlijk is het belangrijk, blijft belangrijk, maar veel meer naar die ontwikkeling. Hoe komt die junior medewerker binnen? Hoe start hij? En hoe wordt hij begeleid en gecoacht gedurende die periode van 2 of 3 jaar naar dat beginpunt van beginnend beroepsoefenaar? En dat vind ik ook gewoon heel mooi. En ik zie inderdaad eigenlijk ook tot nu toe geen bedreigingen of beperkingen. Nou, dan gaat dit lukken. Wanneer is het gelukt? Is er een soort tijdlijn uitgestippeld? Ja, er is wel een ambitie neergezet. Nou, dat vind ik bijna hetzelfde hoor. Ja. Nou ja, dan is er is zeker een tijdlijn uitgezet. Laten we zeggen dat de eerste mijlpaal echt vanaf het volgende schooljaar gaat beginnen. Ja. En ik denk dat dat echt een enorme stap voorwaarts is in met elkaar het doel realiseren. En dat is dat er veel meer vanuit de opleider, vanuit Vista, in het werkveld geparticipeerd wordt. Volgens mij is dat een eerste stap om met elkaar alle andere doelen die we hebben te realiseren. Dus per nieuwe schooljaar zijn de studenten van Vista en de organisaties hier op die manier bezig? Ja. Dus als zij gaan afzwaaien, weten we wat we eraan hebben? Als zij afstuderen? Ja, zeker. Daar 4 jaar? 4,5 jaar? 3 jaar. Ja. Nou, dat is al vrij snel. Dat is heel snel. Dus dat betekent dat we gezamenlijk veel meer invloed hebben. Ik hoop eigenlijk dat we daar al eerder profijt van ervaren. Omdat het lijkt nu alsof het verschillende zaken zijn. Het basisonderwijs of de opvang en de opleiding. Eigenlijk
werken we allemaal samen aan hetzelfde doel. Hè? We zorgen er allemaal voor dat er mensen klaarstaan, goed opgeleid, goed uitgerust, toegerust, om de kinderen die aan ons toevertrouwd worden, om die goed te kunnen begeleiden. En dan maakt het niet uit of je nou de studenten opleidt tot een goede medewerker, of dat je kinderen goed begeleidt in hun ontwikkeling. Ja. Dat is toch fantastisch om dan te merken dat je daar heel dicht bij elkaar hoort. Ja, ik ben blij als het op een gegeven moment, als we dan die junior medewerkers vragen, dat ze zeggen van, ik ben blij om in dit werkveld werkzaam te gaan zijn. En dat ze dan bedoelen met het werkveld het gezamenlijke onderwijs, basisonderwijs met kinderopvang. Omdat ze dan ook hopelijk daarbij doordenken en zeggen van, nee, want die kinderen, dat is het belangrijkste. En daaromheen hebben we ons al die jaren heen gezet. En daar hebben andere mensen aan bijgedragen en we blijven bijdragen door die ontwikkeling van het kind, dat staat centraal. Maar die kinderen, die zien we in de basisschool of eerst in de kinderopvang van 0 tot 4. Dat ze het gezamenlijk zien en dat ze dus de toekomstige lichtingen, zeg maar, gaan zeggen van ik wil graag in dit werkveld blijven of in dit werkveld werkzaam zijn. En als ze het dan over ons gezamenlijk werkveld hebben. Ja. Nou ja, jullie enthousiasme is in ieder geval aanstekelijk. Dat lijkt me al nodig. Dus vol goede moed voorwaarts. Dat is hem. Kijk. Dank jullie wel. Daar sluiten we bij aan. Yo. Dit was Kanskracht, de podcast over sociaal werk en kinderopvang. Een idee van MIC en PIW Groep. Reageren en jezelf aanmelden als gast? Dat kan. Je vindt een contactformulier in de show notes. Vergeet Kanskracht niet te volgen in je podcast-app. En als je daar toch bent, geef een recensie.